Het is de laatste dag van de Olympische Spelen. Ek voor uw verslagjouwer Koos Willing, die bij elke lange baanwedstrijd verslag die. Dus zag je hier 2 weken lang zitten? Zag ik je 2 weken lang zitten. Prachtig, hè? Moedskop. Ja. Ja. Daar ben ik de sneeuwsman begonnen met de 3 kilometer. Nou, voor het een vol podium, hè? Goud, zilver, brons. Ja, ik denk, dat mag ik maar ophouden. Brengt geluk. Het had geluk bracht, ja. En het is een speciale dag, want het binnen zijn laatste Olympische Spelen als commentator. Hoeveel jaar hier in Peking, Beijing, ben ik er net meer bij. Dan lees ik thuis op een bank voor de televisie. Ja, dat dan ik, zit het werkzaam leven zit erop. Oké. Maar vind je dat ik spietig? Ja, dat kan ik nog net. Ik bedoel, ik ga nog van 2 hele mooie weekenden gaan, maar prachtige sport. En het is mooi. En er zijn zelfs mensen die denken dat ik in Korea zit. Ja. Ja. Want ik ga zelfs een mailtje jongen van een harker. Ja. Die wie leuk. Ja. Die zei, wat maakt die Koos Willing in Pyeongchang? Ja, dat kost een feeste volle geld. Ja. Feeste die wordt, het goede omroep en de NOS die alles wel. Ja, nou dat is een verzin van de beste man, want wij zitten gewoon hier. 2 weken lang, ziet Koos, zat wij dat nemen in de bierzemkast verslag te dwaan. Siska Betrone, Mia Manganello, Saskia Salu. Het kwam er nog 1 Fries in actie, Sven Kramer op de massastart. Eerst de hele finale. Ze krijgen nog de bel voor de laatste ronde, maar ik kan je maar vertellen dat Sven Kramer gewoon aanstaan die finale riet om 12 uur. Want hij pakte 2 keer in de tussensprint 3 punten, dan kom je op 6 punten en dan ben je wel wist van dat je bij de beste 8 komt. In de finale gaat het maar nog 3 ronden te gaan on. Maar Sven Kramer is los. Nog 3 rondjes te gaan. Hij had de 2 mannen, de Deen en de man uit Zwitserland, nou te pakken. Het is erop en eroer, die ben dag. En kan Sven Kramer dan alleen nog van een verrassingswarrie. Ik kan er vooruit blijven. Hij krijgt de bel voor de laatste ronde. Ja, dit want Bart Swings die gaat door Sven Kramer heen. Het is het sprintduel voor de finale, voor de 60 punten, voor het goud hier in Gangneun. Maar Koen Verwij die het breed uitgeeft, die achter Bart Swings zit. En het is Sung Hoon Lee, denk ik, die het voorop leidt. Die het nou het laatste rug aan opgeeft. Ja, en echt maar oermacht winnen zal. Het wordt werbroens van Nederland in de persoon van Koen Verwij. Het wordt goud voor de grote favoriet Sung Hoon Lee. De Koreanen op de tribune, ze worden helemaal gek. Want Lee, die wint hier het goud, het eerste goud, de grote favoriet. Bart Swings, de Belg weer tweede. En Koen Verwij krijgt als Irene Schouten brons op de massastart. Wat voor einde van de spelen is dit? Is het nou een teleurstelling? Is het mooi toch nog 2 medailles? Wat? Ik denk dat het een mooi aan is. Ik heb 2 mooie finales, jongen. Ja, de sterkste naar gewoon. En dat wij nog 2 keer brons hebben. En totaal op 20 medailles komen. Ja, dan denk ik, we hadden goed in. Dan vind je dit weer een mooi speel. Weer een prachtige speel. Ja. Ik verdij. Ja, zeker. Ja, is genoten. Ja. Ja. Echt, elke dag weer. Is dan ik spierig dat dit de laatste wie? Of zoiets van, oh, nou ja. 6 libben, hè? Wat hoef jou hier maar wel eens in. Hier is mijn marine. Ja. Ze maar haal die belly. Is hem al die belly.